Heb zich nu de pótsfiemel? Ik heb pótsfiemel, ja. Maar alleen maar aan deze 3 dagen. Voor de rest ben ik een 100. Ja, en ik heb vanmorgen de ganse glazen kaas goed gehaald. Alles gepotst. Tot ik wel een zuiver beerglaas had. En vanavond hebben we natuurlijk gepotste wc. Want zij had gisteravond wie ze zaten toeskant te nemen gevist. Hè? Nee, maar ik gebeurt me niet. Ik ben echt heel fijn. En vrolijk. Oh, nog een. Zo, hoe ze die tanden nog niet met de potsen, hè? Nou, weet je wat het is? Ik drink dat natuurlijk niet zo meer, hè. Het is toch corona. Dus ik had niks anders dan begon zwetten. Kijk eens. Je wilt helemaal niks van mij, hè? Alleen maar commentaar. Ja, maar die reageert niet op. Hè? Als ik al de wc-beurzel zijn, moest ik dan tanden pots? Nee, die seksus, die is vandaag in het afwasmachine geweest. Dus die is gans proper weer. Gisteravond hebben we zien of zij er een opgepot. Heb zich de neven gezegd? Ja, ik kon ze niet meer houden. Nee, ik kon ze niet meer houden. Dadelijk bezeg ze ik weer met al het gelach. Ja, ik heb er wel bij me gehad. Dat ging jij goed. Kun je op de nummer zitten van haar? Ja, dat vreet ze mag. Jazeker. Gebeurt dus helemaal niks. Heb ze nu de kaai met die sandalen hoor? We gaan niet. Weet je, eigenlijk is het alleen maar fijn, want ik heb zweetvuur. En zo kunt er gaat logo om, hè. Het is alleen maar fijn. En af en toe kreeg ik een klas weer erover. Ganz fris.